Vandaag ga ik een portret maken van Peschenka. Peschenka is een exotic short hair. Ik had zo'n soort kat wel eens eerder gezien, maar ik had me nooit beseft dat dit een bepaald soort was, een bepaald ras. Dit wordt weer een heel klein ovaal portretje. Een miniatuurtje noemen ze dat ook wel. Ik heb aan de opdrachtgever eerst foto's, maar ook filmpjes gevraagd van Peschenka om nu dus mee aan de slag te gaan. Als ik een opdracht zoals deze krijg, ga ik allereerst naar alle foto's en filmpjes kijken om de beste paar uit te zoeken om van te werken. Kijk, nu ga ik dus aan de slag. Het is een super lief poesje van een vriendin. Die heeft gevraagd om een portret van deze kat te schilderen. Echt zo cute, echt zo apart. Het is zo'n raar gezicht. Vet schattig. Het wordt een heel klein schilderijtje, het wordt deze. Dus ik ben nu eventjes weer de foto's aan het bekijken. Van wat de leukste foto's zijn. Ik vind deze wel heel leuk zo. Dat hij zo om het hoekje kijkt. Exotische korthaarkatten zijn een ras van huiskatten die het voor het eerst werden veredeld in de jaren 50. Door Persische katten te fokken met kortharige rassen zoals de Amerikaanse korthaar. Exotische kortharen staan bekend om hun pluche dikke jassen die in verschillende kleuren en patronen voorkomen. Ze moeten regelmatig worden verzorgd om klitten te voorkomen en hun jassen er op hun best uit te laten zien. Dit ras katten zijn ook heel aanhankelijke, zachtaardige en gemakkelijke katten die geweldige huisdieren kunnen zijn, omdat ze vaak worden beschreven als schootkatten. Ze knuffelen graag met hun baasje en over het algemeen zijn ze zeer sociaal en liefhebbende dieren. Dit zijn trouwens wat feitjes die ik via OpenAI ChatGPT heb gevonden. Het is wel grappig. Ik dacht, laat ik daar eens even wat feitjes mee proberen op te zoeken over deze kat. En ik vond het best wel leuk werken eigenlijk. Misschien dat ik het wel eens vaker ga uitproberen. Want als ik naar Wikipedia ga, moet ik eerst helemaal zelf uitzoeken wat de leukste, interessantste dingetjes zijn over een kat zoals deze. En opeens vond ik het hoofdje van dit aparte kattenras lijken op een soort uil of zo. Vooral door die spitse oren, denk ik. En nu het gezichtje er leuk op staat, is het tijd om de achtergrond te werken. Door de achtergrond op sommige plekken wat donkerder te doen en op sommige plekken wat lichter dan het hoofdje zelf, kan ik heel mooi een soort atmosferisch beeld creëren. Het geeft meer diepte aan het hele geheel en ik kan op een gegeven moment daar weer wolkjes in maken met allerlei exotic short hair kopjes erin natuurlijk. Ook Peschenka krijgt een mooi jasje aan. Op dit moment ben ik vooral dol op van die 19e eeuwse kostuums. En als laatste doe ik met het allerdunste kwastje de snorharen. Dat is een heel fijn werkje. En dat doe ik met de allerdunste penseel. En het portret van Peschenka is klaar. Is het niet super cute geworden? Wat ook heel cute is, is dit. Ik sta hier in de supermarkt. Het is een wat grotere supermarkt waar we dan wel eens wat eten halen. En ik zie ineens dit. En dit is zo bizar. Kijk, die verpakking. Ik heb er al in mijn wagentje gegooid net. Moet je kijken in die verpakking. Het zijn allemaal hele cute beestjes zo. Die zitten dan rond de tafel. En hier heb je dus een sushi met een heel cute beestje. Die dan weer zo meteen opgegeten gaat worden. En hier staan ze dan allemaal. Zo cute. Echt niet normaal. En hier zijn ze dan dus één boze en één verdrietige. En die zijn dus die sushi plakjes. Slakje. Hier, even kijken wat achterop staat. Het is allemaal in een doosje. Vet cute. En die, dit is even kijken joh. Die hele cute beestjes, die worden dan gewoon met die stokjes, worden dan zo meteen opgegeten. En dit ook, die zit gewoon eten met die hele cute gezichtjes. Echt zo bizar. Echt zo grappig. De cuteheid en de rauwheid tegelijk gewoon. Aan de ene kant heel cute en aan de andere kant best wel ziek. Kijk, hij ligt hier al in mijn wagentje. Ik heb hem eigenlijk vooral gekocht voor de verpakking. Ik weet dus niet wat erin zit, maar ik dacht, dit is inspiratie, die moet ik meenemen. En zelfs op het verpakkingtje in de verpakking stonden hele cute wezentjes.
Nou, de smaak. Ik weet nog niet of ik het nou lekker vond of niet. Heel vreemd. Heb je het al gegeten? Nou, deze. Ja, nou ja, ik heb al eentje eigenlijk op. Nou, het is een soort stik. Ja, ik weet ook niet hoe ik het moet omschrijven, maar het lijkt wel ergens op. Mm-hmm. Maar het is niet het het allerlekkerste wat ik ooit heb gehad. Heel moeilijk te omschrijven. Dit is wel lekker, man. Kijk eens. Taiwanese mango. Nou, dat is lekker. Maar ik wou alleen nog even zeggen dat ik deze verpakking ook weer heel leuk vind. Ja, het is wel heel schattig allemaal. Echt super cute. En dat dit er op de hoofd zit. Ja, op die hoofd. Dus dit is inspiratie. Zo. Goeie mango. Zo, echt lekker. Grappig, want ze zijn heel klein, hè, deze. Ja, en het is heel veel draadjes. Kijk. Dus het is heel vervelend eten. Gaat allemaal tussen je tanden zitten. Nou ja. Maar het is wel erg lekker. Oh, shit. Oeh, lekker.